Terug de sensationele winst Arenatoonsi op Den Bosch met 30 punten verschil had Ares dus nog zicht op de hele finale om de landstitel. Opmerkelijk, want 2 dagen eerder waren de Ljouters nog uitjouwd vanwege een kansloze nederlaag in Leiden. Ja, dat is de wereld op zijn kop. Gewoon dinsdag zit iedereen in mineur en denk je van waar zijn we in godsnaam mee bezig. En vanavond is Polonaise. Ja, dat hoort schijnbaar bij topsport, dat hoort bij ons en dat hoort bij basketbal. Ja, dat maakt het mooi. Er is wat verloren bij de ploeg van Erik Braal na dat zwiere verlies. Er is wat losmaken bij zijn spelers. Ik denk dat het hele team eigenlijk een bijdrage leverde. We waren verdedigend gewoon echt heel goed. We hielpen elkaar. Dat blijkt ook wel uit de eindcijfers. Ze schoten onder de 40% schotpercentage. Wat uitzonderlijk goed verdedigd voor ons is. Op het moment dat het moet. En dat toont aan dat we veerkrachtig zijn, zou ik willen zeggen. Lance Jeter is een wichtige speler voor Ares. Hij vindt likwijls dat het grootste part van de overwinning te schreeuwen is aan de trainer. Oh, he's a big part of it. Just staying positive. I mean, yesterday's practice, he was very positive. Just tell us, just go out there, have fun. Don't worry about nothing. Don't worry about the score. Don't worry about plays. Just play loose and just think about the game. And that helped us a lot. I mean, we had a clear mind going into the game, and he's a very big part of that. Het blijft een opmerkelijk verhaal. Op die jongen met 32 punten verschil verliezen en dan 2 dagen later winnen met 30 punten verschil. Hoe is dat mogelijk binnen een team in zo'n kwartiersbestek? It's just pride. It's just coming together as a collective unit and coming together to one goal. We knew that we had a bad showing Tuesday at home, and we just wanted to come back and give the fans something to cheer about and give people something to talk about, and we did that. We waren op zo'n soort wedstrijd aan het wachten. We zijn al heel lang, vanaf kerst zijn we aan het struggelen en de blijdschap die er ook was in de kleedkamer spreekt boekdelen. Want dit wilden we heel graag en we wisten dat we dit konden en het is mooi dat we dat ook nog even laten zien. En in Ien zeggen het er fleurig uit voor Ares, want ze staan onderling met Den Bosch in het voordeel. En als Den Bosch snijn verliezen zou van Leiden, zou Ares een ronde verder wijzen. Hoe oors zou het gaan? Den Bosch won bij maar liefst 24 punten verschil van Leiden en is nou als eerste wis van de hele finale play-offs. Het was, tot donderdag was het heel slecht. Het was donderdag weer heel positief. En na gisteren is het heel ingewikkeld geworden. Maar goed, er is nog steeds een kans. En als je een kans hebt, dan moet je hem nemen. Dus is er niks gebeurd. Als het toch een krankzinnige play-off zijn, laten we dan ook maar meteen dinsdag voor de laatste daverende knal zorgen. Ares had het altijd dreigd in Leiden. 1 keer wat er won. In oktober 2011. Daarna was alles dit seizoen verlen. Maar als klapper de play-off wedstrijd in eigen huis met 32 punten verschil. De allerlaatste wedstrijd moet nou beslissen waar het teruggaat. Als Leiden wint is Leiden terug. Als Ares wint komen alle ploegen op 4 punten en beslist het doelsaldo. De kans is 1, we moeten met 16 punten verschil winnen in Leiden. En dat is eigenlijk het enige wat je moet doen. Dus een winst alleen is niet voldoende. Het gaat om doelsaldo. Dus je moet met 16 punten verschil winnen. En als dat gebeurt dan zijn we klaar en dan gaan we naar de halve finale. En dus had Ares nog 1 wedstrijd om toch nog terug te gaan naar die hele finale van de play-offs. Dan moet er per vast woen worden in Leiden en het liefst met roeme cijfers. In alle andere gevallen is het seizoen voorbij. Wat Arenatoonsi een wonder weer. Wat maakt die dan worden? Ik weet niet wat het bovenliggende iets van een wonder is, maar een dubbel mirakel misschien wel. Ja, ik weet het niet. We zullen dinsdagavond zien. En als het dan afgelopen is, als we het niet redden, dan zal het heel jammer zijn. Dan hebben we ons geknokt tot het laatste moment. Maar wonderen bestaan nog en wonderen in het kwadraat misschien ook nog wel.